Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De veterinaire dienst van Curaçao heeft gisteren een onderzoek gepresenteerd. Dat is gehouden onder 20 verschillende supermarkten op het eiland. Daaruit is naar voren gekomen dat bij 18 supermarkten in het vlees dat wordt verkocht een graad van besmetting is aangetroffen waar mensen ziek van kunnen worden. Het onderzoek is uitgevoerd door Inge Drost. Zij is laborant, student, stagiaire en ze heeft uitgebreid onderzoek gedaan. Dat is begonnen in oktober vorig jaar. Er is zowel varkensvlees, kippenvlees, koeienvlees, lamsvlees en geitenvlees onderzocht. Het gaat daarmee onder meer om bacteriën als Listeria, Salmonella en E. coli. Naar aanleiding van het grootschalig onderzoek naar vlees in de supermarkten heeft de veterinaire dienst een aantal regels opgesteld waar alle partijen in de vleesverwerkende industrie en ook de verkooppunten zich aan zouden moeten houden. Daarbij gaat het onder meer om de slacht, bewerking en vervoer van het vlees. Daarbij is bijvoorbeeld de temperatuur van groot belang op het moment dat het vlees wordt vervoerd en bewerkt, zo zegt de veterinaire dienst. Qua hygiëne in de zin van schoonmaak scoren de 20 onderzochte supermarkten redelijk goed. Maar volgens de veterinaire dienst moeten er standaard procedures worden ingesteld om besmetting in de toekomst te voorkomen. De leider van MFK zit momenteel in de gevangenis, maar vanochtend was hij weer in de rechtbank. Daarbij gaat het om een zaak waarbij Gerrit Schotten wil dat de advocaat-generaal uit Italië, meneer Pellicano, wordt gehoord. Pellicano zou iets te vertellen hebben over het onderzoek dat is uitgevoerd naar Gerrit Schotten en waarbij het Openbaar Ministerie op Curaçao een bedenkelijke rol zou hebben gespeeld. Volgens Schotten is het belangrijk dat Pellicano wordt gehoord en hij werd daarbij gesteund door de verschillende aanhangers op het plein. Een andere zaak die door Schotten vandaag bepleit zal gaan worden is het feit dat het hem verboden is om zich verkiesbaar te stellen voor een periode van 5 jaar. Schotten vindt dat onterecht en wil zich daar tegen verzetten. De rechtercommissaris heeft gisteren de detentie verlengd van 2 mannen die sinds 6 januari vastzitten op verdenking van ontvoering van een Indiase student op Curaçao. Dat zou zijn gebeurd op 4 januari. 2 mannen, een Curaçaose man en een man uit India, zouden daarna de familie in India hebben gevraagd voor een bedrag van meer dan 100.000 gulden om de student vrij te laten. Uiteindelijk ging de studente zelf naar de politie toe. Ze zei dat ze was ontsnapt uit het huis waar ze werd vastgehouden. De politie onderzoekt de zaak nog steeds. De 2 mannen blijven voorlopig nog vastzitten. Een Amerikaans onderzoek waaruit blijkt welke landen het meest gevaarlijk zijn voor wat betreft moorden per 100.000 inwoners is van de week uitgekomen. Daarbij staat Curaçao op de 21ste plaats. De lijst wordt aangevoerd door El Salvador, waarbij in de afgelopen 10 jaar een gemiddelde is geweest van meer dan 80 personen op 100.000 inwoners die door moord om het leven zijn gekomen. Andere landen die hoog stijgen zijn Honduras, Venezuela, de Virgin Islands en Jamaica. Curaçao staat dus op de 21ste plaats met een gemiddelde van iets van 19 personen op de 100.000 inwoners die zijn omgekomen door geweld in de afgelopen 10 jaar. Anthony Meulens, de bekende Curaçaose honkballer en nu honkbaltrainer in Amerika, heeft gisteren tijdens een personeelsbijeenkomst van Aqualectra een lezing gegeven over de 9 stappen naar succes. Hij gebruikte daarbij 9 innings en gebruikte veel honkbaltermen om de mensen te motiveren het beste uit zichzelf te halen. De bijeenkomst werd druk bezocht met ook onder meer minister van Economische Zaken Steven Martinez. Het dodental van de bomaanslag gisteren in de Colombiaanse hoofdstad Bogotá is opgelopen tot 21 mensen. Het aantal gewonden staat op 68. Een auto gevuld met explosieven kwam tot ontploffing op het terrein van een politieschool. De verantwoordelijkheid voor de aanslag is nog niet opgeëist. De dader is zelf ook omgekomen bij de explosie. In Colombia is er sprake van een donkere sfeer wat betreft de vrede. Het vredesakkoord met FARC is gesloten, maar er is een machtsvacuüm in verschillende gebieden waar criminele organisaties, paramilitaire groeperingen en oude en nieuwe guerrilla-bewegingen weer vechten om de controle over de drugsroutes, zo melden verschillende media. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.